Nu is een woord dat nou tenai net meer bij OE schreeuwen wordt, maar bij een U mijn kapje. Ja. En voor droeg geldt dat precies hetzelfde. En dat ben eigenlijk de twee die eruit rennen. En televisie wordt mooi een F schreeuwen. Dat is omdat wij al een woord visie hebben, het Nederlandse visie, dat we een F schreeuwen. En het is eigenlijk heel onlogisch. Om te leren van dat het in ieder geval maar een F is, want we zitten een V en een Z komen aan het begin van de woord net voor. Normaal is visie. Dus waarom dan televisie met een V? Dus dat hebben we liekstrutsen. Bij de AFOK is het hier geblied met een consequentere stavering. Nou, mensen die stellen vaak de vraag, ja, hoe schreeuwen we het nou? En als je dan zegt, het kan op 3 verschillende wijzen, dan zeggen mensen, en met name Hollanders, die zeggen dan van, ja, maar is het Fries dan wel een taal? Nou, wij willen vanzelf graag dat het Fries een taal is. En daarom willen we een standaardisatie van het Fries. En daarom wordt een lange of kwarte oe-klank schreeuwen als een U-dakje. Uit zijn, als er een oud-Frieske O onder leidt, dan wordt het een OE. Ja, dat is zelfs al een heel lastig probleem, want waar ken het oud-Friesk? Daarom wordt nou zo'n naar het Nederlands. En een woord als kalmoes, dat schreeuw je nou met een U en net met een U-dakje, omdat dat een woord is dat uit het Hollands komt. En woorden die in het Hollands ik maar een U schreeuwen worden, die worden in het Fries ik maar een U schreeuwen. Voor leerders en vooral voor jonge ben is het heel lastig weer dat ze dan voor die woorden ik nog weer een aparte staveringsregel in de Hollands zetten moeten. Het is eigenlijk gewoon heel praktisch om naar het Nederlands te zien. Het is heel praktisch, ja. Aan de andere kant zou je zeggen als misschien taalpurist van ja, dan zul je naar de dominante taal in het land en dan neem je derde woorden van hoor. Ja, dat is een argument dat we jaren. Alleen je moet kiezen tussen twee woorden, dat is dan maar. Het makkelijk leren van het Fries is ook wat werk. Al met al maakt het deze wijziging net zo volle los als in 1980. Dat komt omdat ze minder in griepen binnen. In het verleden is natuurlijk het voorbeeld als mij de H voor de W en de J, hè, in wat en jer. Ja, dat had nog wel wat emoties losmaken, omdat mensen voelen dat ze die H consequent nog jaren. Nou, een woord als jer, daar jaren we het nog in waarom en daar zorgen we het ook nog weer in waarom. Ja. Dus dat is belangrijk.